wat doet ze dan op een zaterdag? Een beetje de tuin, winterkloor maken. Snoeien. Goeiedag. Goedemorgen zeg. Dat kost geld, hè? Ik hoor. Ja, tuurlijk. Als je de auteurs krijgt op, je kunt dat zomaar niet filmen. Hoeveel? Vol. Als ze helemaal hebben. Ja, kunnen we erover onderhandelen? Hi, Goeiedag, Erik. Bas. Goeiedag. Je kent zijn programma. Van Huren zeggen. Of een huren zeggen. Ja, ik kijk geen televisie, jong. Nee? Daar heb ik geen tijd voor. Waar ben je dan zo druk mee? Met muziek. Met muziek? Ja, een beetje concerten organiseren. Ik heb in de concertzaal, hè. De Brugse concertzaal van geïmproviseerde muziek in Limburg en verre omstreken. Oké. Nou, we hebben een muzikant bij ons, dus... Dan wordt er dan heb ze vast dus van jazzblaaskuurtje. Nee? Ja, kijk. Dan ben ik goed bezig. Mogen we dan... Ja, we zijn aan het werken in de tuin. Maar ze binnen even alles windje klaar maken. Maar kom binnen, jongens. Want dat is een cultuurtempel... Oh, kijk. Oh Ik heb een ja. garage omgebouwd. Ja. Maar ondertussen zijn we 10 jaar bezig en doen we dat eigenlijk door heel Limburg en Nederlands Limburg op een stuk of 10 plekken. Bij de statie. Oh ja. En Zwamen, daar zitten we af en toe. Ja, daar zien we een tijdje geleden geweest. Toen Ja, waren we nog en, volop aan het verbouwen. Ja. En bij Mook in Elde hebben we een keer een concert gedaan. Dat is loper, dat is er niet meer, maar ja, daar zie je mijn zangers aan. En zo garages, huiskamers, zolders, buitenplekken, ooikapelkes. Dat is leuk. Is dit... Dat is ons programma. Is dat programma? Is dat up to date een beetje? Ja, dat is een beetje achteruit. Wat is jou? Ja, de nieuwe heb ik wel eens liggen. Ja. Neem eens aan eens uit, hè. Immers moeten doen, hè. Hé, maar wie is dat dan zo... Ik ben dus begonnen bij Pop Pony Volge, daarmet. 10 jaar geleden. Ja. Want we hebben net een 10-jarig jubileum gehad. En een beetje als een grap begonnen in Traukok. En daar zijn we toen jazz gaan programmeren. En toen zag ze, Marieke Peters was dat toen nog directeur. En die zag toen, als ze dan één keer in de zoveel tijd gewoon de Limburgse muzikanten, zoals Judith en Mike Roelofs, allemaal die gasten. Als ze dat dan mocht ze ook de andere mooitje van de vrije muziek, van de geïmproviseerde muziek. En daar is dat eigenlijk begonnen. En toen is het voor het overgenomen door de domeinen. En toen zijn we eigenlijk met gestopt. En toen heb ik geen garage verbouwd. En iedereen die kwam daarvan net zo leuk. Dus even bouw je ook zijn garages in de zolder. Dus nu hebben we tussen 10 plekken. Je staat overal in de garage. Ja, deze wel. In de garage. Ja. Maar de Groenskapel is een heel leuke plek. Dat is een heel ooie kapel in België. En daar doen we vooral opnames maken. Als mensen een cd willen maken of zo, omdat het heel schoon klinkt echt prachtig. En we hebben een rode en een grote borenloods, hebben we een paar jaar gezeten en we verroezen van de een en de ander. Dat is hartstikke leuk. Wat hij zei, dat is een oude smeerput. Nee, dat is mijn kelder met mijn drumstellen en mijn muziekspullen en alles wat ik nodig heb. Hier boven mijn pied staat er onderin. Laat op een match. Dit is als ze echt underground muziek wordt. Ja, als het echt geluidsdicht moet zijn. Deze tijd hij altijd? Nee, ik zeg al, ik ben mijn motors binnen aan het zetten, nu over de windje. Als zal ik het vrezen, want mijn spullen binnen staan. Dus er lag geen boete staan. En ik heb hier toch de verwarming altijd aan staan, omdat mijn piano een beetje op temperatuur moet blijven. Oké. Dus vandaar. Maar is dit tien leven, muziek? Nee, dat is gewoon een hobby eigenlijk, ook de Dat is hobby? Ja, Okay. Daar is niks aan te verdienen. Nee? Nee, daar is geen goede cent aan te verdienen. Dat kost alleen maar geldje. Oh. Maar dat is niet erg. Dus Als je gaat vissen, kost je ook geldje. Ja, dat klopt, dat klopt. Ja. Dus, Maar hoe druk is het hier te doen? Er zijn jaren bij geweest dat ik 30, 40 keer per jaar wat deed. Maar dat is echt te veel. En nu doen we nog 2 keer per jaar wat. En repeteren? Nee, dat heb ik vroeger ook gedaan, maar dat is je vol rommel en die muzikanten die kunnen zich toch niet gedragen. Hoe zich die drumstel kapot en hebben of ze blozen in de versterker. Nee, dat ben ik helemaal klaar. Dat gaan we niet meer doen. Oké. Hey, maar wat duist ze dan qua werk? Niks? Niks. Nee, ik ben Want? klaar.
Dat is kloor. Ik ben kloor. En mijn vrouw, ik heb de enigste dochter van een dikke boer getrouwd. Dus ik mag niet werken van uur. Dit is Goed geregeld, dat is een man. grapje, jong. Nee, maar dus ik ben kloor. Wat betekent dat? Ik ben kloor. Nee, ik doe nog een beetje hobbyen en that's it. En kijk, we zijn 40 jaar, even kijken, we hebben kans 40 jaar bij en alles is betaald. En dan hebben ze niet veel meer nodig. Hè. Oké. Als je een paar centen hebt van te leven, dan, Ja. that's it. Dit kent met weinig Ja, tevreden. en we hebben geen jong, dus want de meeste mensen de duurste kostenposten hebben we geen last van. Hey, wanneer ben je begonnen met dat? Oh, dat weet ik niet meer. Ik weet dat het nu klaar is. Ik heb afgelopen jaar in het eerste gezet en dan steekt hij allemaal, nu is het klaar. Van mijn dikke tien tot... Het is klaar. En waarom? Veel mensen die pakken het gezicht er niet bij. Ja, dat is allemaal watjes. Oh, dat zijn watjes? Ja, ik vind als je dat nog kunt verbergen met een t-shirt, best gewoon een watje. Oké. Ja, toch. Als je een gezicht bent, dan best je het uit de weer klaar. En voor de rest is het allemaal watjes. Ja, en de aas op die neus? Oh, dat is van een kameraad van mij die verleden is. Dat was het laatste wat er getekend is. Oh, wat heftig. Dus Dat is het laatste wat er getekend ja, is. dat hebben we eens een keer op de totenconventie, wat er nog bij was, heeft er ook naast getekend en dan hebben ze dat op. En een andere kameraad die dat erop gezet. Dus ja. En wat was het laatste wat ze sloten doen? Op een boek. Ja. Okay. Zitten er ook bepaalde lijfspreuken bij? Ja, maar die zijn niet. Ja, die staan er wel bij, ja. Maar, ja, nee. Ja, nee, dat moest je niet op televisie laten kijken, dat vinden mensen niet leuk. Maar de, humor is wel belangrijk in die leven, Ja, of niet? Ja, ja. Maar is het nooit dat mensen zich Ja, geïntimideerd voelen door Nee. hun uiterlijk? Nee, Of dat ze van die schrikken? nee. Nee? Dus. En als ze even mee door zullen lopen, dan merk ik het niet. Ik zou het niet weten, ik heb er geen last van. Dus Er is ook nooit opmerkingen? niks. Ik heb er nooit, ik zeg, ik ben nu overal geweest. Ik zeg, en ze hebben me een paar jaar geleden genomineerd voor de BIM Podiumprijs hier, maar dat was blijkbaar een vergissing. Want Hoezo, we hè? werden ze genomineerd door de muzikanten. Oké. En ja, ik ben genomineerd, maar dat worden allemaal gesubsidieerde podia in Limburg die erop steken. Dus ja, dat was een foutje. Ah. Want die kost, als ik dat prijs zou krijgen, dan zou ik failliet gaan. Dat ging helemaal niet. Oké. Dus maar ja, maar dan kreeg ze, ik heb er nog nooit dan best op zo'n denken en dan, ik heb nog nooit metgemaakt dat iemand daar, of ze wordt gewoon genegeerd. Dat kan ook. Maar dat, ja, dat is dan eindig toch? Ja, precies. Ja, hoeft er geen is energie in er te ook geen last steken. Ja, van. precies. Ik vind het helemaal geweldig. Even oeten, want ja, ik heb er geen niet in. Hè. Dat wordt het niet. Ik heb nog wat nodig liggen. Ik wil ze het zelf doen of voor dingen doen. Maak er een thee. Ja, dat zou je toch wel leuk vinden, hè? Als stichter een duus doe ik er ook Ja, in. gummeling. Oh ja, doe eens een lieren, ja. Ik heb al onder liggen nog zitten. Maar wat ik wel interessant vind, op welke plek van die lichaam duurt het nou het meeste pijn? Even edele delen uitgezonderd. De negelremen. Nee, de negelremen van. Ik heb wij worden nou op zulke jaren geleden. Ja. Maar wat zou je echt pijn doen? Ja, En de negelriem op een dikke teen heb ik toen laten uitproberen. ja, Nou, dat deed wel pijn. oké. Ja, nou, toen wist ik waarom dat die Duitsers bij die mensen de negeldraaf trokken. En dan gaan ze wel kallen, zou ik maar zeggen. Nou, Dat was niet meer normaal. weet je dat ik op het moment dat ik het zeg, word ik het aan denken, ja. Ja, Want dat dat- was in hele vervelende tijden, Ja. was dat een martel. Ja, machtig, en dat is het ook. Met 2 man vasthouden, met zulke streepjes, niet fijn. Nee, maar de binnenkant van die deur, hè, wat stiet toch Dat zijn allemaal op? handtekeningen van iedereen die hier is geweest. Maar die polis, die is nog niet oud zat, die heb ik liggen te doen, een jaar of 4 en dingen. Dus daar zijn we pas met begonnen eigenlijk. Dat is een beetje iedereen die hier is geweest, die hier gespeeld heeft. Vanaf, ik denk 2021, ik denk, wie was de eerste? Ik denk Steve Nobel was een van de eerste. Maar dat was toch al een nieuwe die, ja. Dus een jaar of 6. En dan hebben ze, kunnen ze ook zien hoe groot dat muzikanten ego's zijn en zo. Hè. Hoe groot dat ze schrijven. Ik heb ook gezegd, ik maak niet zo verf, het gewoon over erg. Die heb ik niks op. Maar ben ik eigenlijk wel heel benieuwd wie dat klinkt.
Die Ja, muziek zoek van het op nog. op YouTube, zou ik zeggen. Heb ze niks op de Ja, ik heb er wat telefoon? meer een Of, telefoon staan. Ja? Moet dat zoeken. Momentje. Ja, we wachten wel even. Die is toch ook weer niet? Zeker. Wat zei je nou? Jazz, maar wat voor soort jazz in het begin? Geïmproviseerde jazz, ja. Ja, ik zeg dus aan mensen die het niet weten, vroeger was God, op NPO of Holland 3, Vreemde Geluiden, Vrije Geluiden, kent ze dat? Nee? Dat programma? Zo gaat het een beetje. Ja, dan sloor ik meestal. Dus het gaat een beetje alle kantjes op, zou ik maar zeggen. Heb ik YouTube op mijn ding? Ja. Ja, we weten allemaal dat het geluid van zo'n telefoon gewoon een totale ruk is. Maar tot daar aan toe. Oh, dat best ik nou in aan het dekken, hè? Nee.